Jongens, ik heb een probleem. Ik sta hier bij mijn kasteel, bij de poort die inmiddels natuurlijk over is genomen door Frederik. En ik heb nog steeds mijn goede Elytra en al mijn andere armor niet terug. Kijk, daar zou je hem hebben. Ik heb namelijk een afspraak geregeld met Frederik om te kijken of ik een of andere compromis kan sluiten om mijn spulletjes terug te krijgen. Maar voordat ik naar die afspraak ga, heeft mijn editor voor jullie een leuke gif klaargemaakt. En het is echt een mooie gif. Het betekent abonneren en het betekent like de video. En kijk, ik heb een visje op mijn hand en ik heb hem al 3 dagen op en ik weet niet hoe ik hem eraf krijg. Het was zo'n nep tattoo, maar ik heb het gevoel dat het nu een echt is, want hij wil niet weggaan. Oké, maar goed, Frederik, hallo. Ik zag je net staan. We hadden een afspraak. Ik had afgesproken om met jou te praten. Ah, daar heb je hem. Kom jij eens hier. Kom jij eens hier, jongeman. Of oude man, ik heb geen idee hoe oud je bent. Kan ik het vertrouwen? Tuurlijk kan je het vertrouwen. Kijk, weet je wat? Ik zal gewoon mijn... Ik doe mijn armor uit. Ik hou wel met deze op mijn lantaarn op mijn hoofd, maar... Frederik, kom... vertrouw me nou. Frederik... Ik wil mijn spullen terug. Jij hebt mij laatst soort van ontvoerd en in een donker kamertje gezet. Meer. Ja, jij pakt al meer. Ik wil gewoon alleen mijn spullen terug, meer niet. Waar ligt dat? Weet ik veel. Jij hebt mijn spullen. Ik werd wakker in een kamer zonder spullen. Oh ja. Ja, dan vraag je mij waar mijn spullen liggen. Nou weet je, heel simpel. Gaan we niet doen. Hoezo gaan we niet doen? Nou, gewoon precies hoe ik het zeg. Ik wil alleen mijn spullen terug. Wat had je allemaal? Weet je dat nog? Hier, kijk, het gaat er... Ja, ik had een bijl, ik had een pickaxe, ik had een shovel, ik had een schoenen, een broekje, ik had een Elytra. Ik wil op zijn minst mijn Elytra terug. Ja, oké, je krijgt je Elytra terug, maar meer niet. Hoezo? Hoezo niet meer? Ik wil alles. Het is vies weer. Ja, ik merk het dat het vies weer is. Het regent. Hoe is het met mijn kasteel? Ik ben al zo lang niet meer in mijn kasteel geweest. Het gaat goed. Dat hoef je niet te vragen. Het is nog steeds mijn kasteel, hè, dat weet je. Je hebt het gebouwd misschien, maar het is van mij. Nog bedankt ervoor. ja. Ik had toch wel tegen een beetje regen? Nee, ja. Ja, wel. Zo terug. Nou, daar gaat hij. Oké, hij gaat me Elytra halen. Ik hoop dat hij toch dan misschien stiekem de rest ook haalt. Maar daar ga ik niet vanuit. Is hij... Oh, daar heb je hem weer. Daar is hij. Ah, heb je mijn spullen? Het regent nog steeds. Ja, natuurlijk regent het nog steeds. Heb je mijn spullen? Moment. Moment. Oh mijn god, hij heeft al echt veel moment. Heb ik nog belasting? Niemand betaalt de belasting. Dit is een probleem voor in de toekomst. Kijk, daar is hij hoor. Heb je alles? Hallo, ik heb alles. Ja? Ah. Ja. Nou, geef maar. Dan kan ik op zijn minst even iets anders doen. En ik vind het niet zo leuk dat daar ook ineens een virus is, bij de arena. Ik ook niet. Hoezo jij ook niet? Jij bent het aan het verspreiden. Oh, ja, vies weer. Hier heb je spullen. Oh, hier heb je spullen. Ah, hoezo? Dit is een crafting tab. Die was ook van mij trouwens. Maar ik kom, Oh, je hebt toortjes. Een lantaarn. Okay. Een lantaarn. Oh, wat ben ik hier blij mee met die Elytra, de wandeldweier. En de rest dan? Hallo? Nog één? Hallo? Oh, hij skipt me ook gewoon. Oh nee, daar heb je hem alweer. Hey, was nog wat vergeten. Nou? Je krijgt nog wat. En dat is? Een bedankje. Ik stik erin, ik ga nu weg. Doei. Oké, jongens. Ik heb mijn spullen terug op zijn minst. De wandeldweier, daar ben ik al heel blij mee. Die kan ik namelijk nu gewoon met XP kan ik die weer repareren wanneer nodig. Hoef ik niet meer een kapotte Elytra bij me te hebben. Maar die heb ik wel gekocht, dus ik heb nu wel een reserve Elytra. Laten we die heel eventjes hier ophangen. Zo, hoppakee. Maar de rest van mijn spulletjes wil ik ook heel graag. Nou, dan is dit een mooi begin van de aflevering. Ik heb even met Frederik gepraat. Het blijft nog steeds een loser die niet al mijn spullen terug wil geven. En in de vorige aflevering hebben jullie natuurlijk dat virus daar gezien. Is het virus daar weer gaan groeien? En hebben we hier Bob, de dokter, met de hele rare assistent. Hallo. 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 Is Bob thuis? Of hier? Is Bob op de zaak? Ja, hij is wel even druk, maar ik kan hem wel even roepen als je wil. Ik kom dan wel over 5 minuutjes terug, oké? 5 minuten is wel lang, dan denk ik dat hij even druk is. 2 minuten. Is ook wel heel erg lang. Ik ben heel snel, oké? Hoe snel is snel? 1 minuut. Nou vooruit dan. Oké, top, dan ben ik zo terug. Ik zal even doorgeven dat je er bent geweest, ja? Oh, ja, ik ben zo terug, heel snel. Oké, jongens, ik wil namelijk nog 1 ding doen. Ik heb gezien dat in de bootwinkel van Floor en Rini... Floor, niet Floor. Heb ik gezien dat mijn bestelling klaar ligt. Ja, kijk, met de pickaxe, de excellent. Factuur 10 diamonds en een X ding erbij. Ik wil graag de beste X ooit met silk... Oh, dit is trouwens mijn boekje gewoon. Wow, what the fuck. Dan dit mogen ze allemaal houden. Ik wil prima 10 diamonds betalen ervoor. Met liefde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hoppakee. Kijk, dan hebben wij weer een nieuwe X met alles erop en eraan. Sharpness zelfs. Dus hij doet nu ook meer damage. Kunnen we het uittesten op deze kat? Nee, grapje. Ga ik niet doen. Oh, mijn god. Waarom? Staat dat... Is hij er nog? Is hij er nog? Oh
My days. Waarom gebeurt mij dit de hele tijd? Dat monster, wat hier al de 3-4 afleveringen in de stad is. Mij de hele tijd laat schrikken. Maar goed, ik heb een afspraak met Bob. Ik moet dit nu. Ik ga dit nu oplossen met Bob. Echt waar. Want ik vind het niet leuk om de hele tijd dat monster voor mijn neus te zien. Volgens mij is hij echt wat van plan. Bob, ja, daar ben je. Ik zag hem. Bob, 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 Bob. Kom terug met Bob. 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 Hey, jongen. Kijk je even, jongen. Hey, ja. Hey, Bob, ja, je moet eerst even in de wachtkamer wachten. Ik kom je zo halen. Ik wacht gewoon de wachtruimte. Prima. Ik voel me op zich veilig hier, dus in dat opzicht. Oh, nee. Oh, nee. Oh. Ik heb paniek, hoor. Maar geen paniek voor jou. Ik heb alleen paniek voor mezelf en mijn assistent. Een moment. Oké, okay, doe je ding. Neem je tijd, Bob. We hebben een dooie. Oh. Nee, ja. Ja, ja, ja. Ja, hey, maakt niet uit. Nou, ja, oké. Okay. Ja, kamer 6. Kamer 6. Is er een nieuwe dooie? Is er een nieuwe dooie, Bob? Ja, die dood. Zeg maar, is het Gerard? Wat? Is het Gerard? Nee, niet Gerard. Die gaat morgen dood. Oh, die gaat morgen dood. Bam, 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 bam. Ja, hey. Ja, ik wil vragen of jou enig nieuws had over het virus dat we gisteren hadden bemachtigd. Virus. Ik weet even niet zo goed waar je het over hebt eigenlijk. Boven op de kerk, heel groot paars, angstaanjagend, druppelde in je gezicht. Er zit ook zoveel. Ik heb zoveel aan mijn kop. Zie je dat? Ik heb er een hele kale plek van. Kale plek? Je hebt niet eens weer haar erop. Dus je hebt wel hier achter. Kijk, oh, weer achter. Ja, natuurlijk. Mooi. Hey, ik ben wel druk hoor, dus ik weet niet wat je eigenlijk kan doen. Ik weet alweer wat je kon. Ja, sorry, ik ben ook een beetje chaotisch. Je bent heel chaotisch. Door. Ik heb het alleen maar door. Jij kwam hiervoor, toch? Ja, precies. Heb je onderzoek gedaan? Ja, ik heb hier een mobiel lab neergezet. Midden in mijn ziekenhuis. Ik vond het een prachtige plek. Ik kon iedereen meegenieten. Prima, maar mij niet live uit. Live kookkunsten, je weet zelf. En, Je weet zelf. Ja, je moet een beetje mee aan met de tijd. Oké, maar wat heb je eruit kunnen... Heb je enig idee? Wat heb jij uit je onderzoek gehaald? Nou, weet je wat het is? Ik denk wel iets te weten. Daar kan ik nou alleen niet zoveel over zeggen. Oké. Maar ik denk dat het goed is als we dat eens even... ik mag het eigenlijk niet zeggen. Maar ja? Ik ga het even fluisteren, joh. Ik weet niet of ik dit lekker vind of leuk vind. Als we het gaan testen op een konijntje. Oh, ik heb het gezegd. Ja, het is eruit. Hoog geworden, het is eruit. Ja, bye. Maar dat is toch niet... Dat is zielig. Dat is dierenmishandeling. Ah, joh, dat merkt niemand. Ik heb hier nog geen konijn zien rondhuppelen, dus eentje meer of minder, maakt het niet uit. Ik zorg voor het konijn, ik zorg voor het virus, jij zorgt voor de content. Hey, leuk zeg. Oh, ik moet het dus blijkbaar ook filmen, vindt hij. Wanneer spreken we af? En waar? Moet dat hier in het ziekenhuis, of? Nee, geen konijn hier binnen in mijn zaal, dat snap je zelf toch ook wel? Loop er allemaal van die, zometeen groeit hier ineens tot een of andere reuzendraak. Nee, dat is geen goed plan. Waar ga je nou naartoe? Ja, weet ik niet. Waar wil je dan met het konijn heen? Waar gaan we met het konijn heen? Weet je wat, ik kom naar jou toe. Waar ben jij zo? Bij mijn ik verzin wel een plekje, oké? Kom maar naar mijn huis zo, ik verzin wel een plekje. Ja, helemaal goed. Kom ik je zo aan, hè? Ja, joejoe. Ga ik nog even wat patiënten redden van de dood. Dat ben ik goed. Prima, dat snap ik, je bent de dokter. Hey, spreek je zo. Joejoe. Joe. Dag, verpleegster. Dag. Oké, jongens, ik ga even een plekje bedenken voor waar we op een, konijntje gaan testen. A few moments later. Jongens, ik heb een perfecte plek gevonden. Ik dacht, dit is natuurlijk een erg mysterieus dingetje. En ik wil eigenlijk niet dat Frederik erachter komt dat wij een gedeelte van zijn virus hebben om op te gaan testen en weet ik wat allemaal. Oftewel, ik ben hier bij het oude huis van Frederik. En ik dacht, weet je, wat zou nou de beste plek zijn om voor Frederik dingen geheim te houden? Dus ik dacht, laten we het nou recht onder zijn neus doen. Want de laatste plek waar hij gaat kijken is recht onder zijn neus. Dat is toch slim, jongens. Hij gaat toch niet kijken waar hij ooit heeft gewoond en zo. Dat is toch vet dom als wij dat hier zouden doen. Nou, dat doen we het dus wel. En dan hoop ik dat Frederik er niet achter komt. Dus vandaar dat ik het in Frederiks huis wil gaan testen. Maar ook daar hebben we Bob al. Oh, hij heeft waarschijnlijk een konijntje. Oh, dat gaat heel zielig zijn. Jongens, ik ben niet aansprakelijk voor dierenmishandeling. Het is Minecraft. Hey Bob. Hey Bob. Max. Ik vind het wel zielig dat je een konijntje hebt geregeld. Ja, hij ziet toch niks. Kijk er maar eens in de ogen aan. Hij ziet niks. Hoezo? Oh mijn god, wat is met zijn ogen gebeurd? Ja, dat bedoel ik. Ik snap er ook niks van. Dus ja, nou ja, hij ziet toch niks. Ja, maar dat maakt het nog zieliger. Dat kan hij niet eens verwachten. Ik vind het wel heel zielig dat je dit gaat doen, Bob, op een konijntje. Maar jij bent de arts. Heet niet voor niets proefkonijnen. Ja, dat klopt. Oké, hoe wist je trouwens dat ik hierheen moest? Je loopt zo naar binnen. Open. Ja, ik had je nog niet eens verteld dat we hierheen gingen. Nee, ja, de deur is open. Ik kon het ruiken. Oh, nou prima. Oké. Waarom ligt hier een hoofd? Weet ik niet. En wie's hoofd is dat? Nou ja, toch een beetje raar, moet ik zeggen. Ja, dat vind ik ook. Hey, kom maar mee naar boven. Ik wil het namelijk in deze ruimte hier testen. Kom nou, stom konijn. Hij is niet heel snel. Nee, hij is zeker niet snel. Nee, hup, naar boven. Ja, hij volgt je. Kijk, daar is hij. En dan zou ik dit wel dicht doen, zo. Kom nou, stom ding.
Pas op, oh, pas op, nu, pas op. Ik doe hem al, nee! Oh mijn god, je hebt hem opgehangen. Nee, stop, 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 stop. Oh jee, oh jee, stop. Oh jee, je gaat helemaal fout. Bob, Bob, sorry. Nee. Oh, Bob. Denk naar uit, jong, stom ding. Oh mijn god, Bob, pas nou op, Bob. Je hangt hem letterlijk op. Zometeen is er geen konijn meer om op te Jezus, testen. Jezus, hou eens op met rijmen. Ik blijf omhoog, ik doe hem wel het laatste stukje. Zo ja, kijk. Nee, nee. Hoppakee. Jeemtje, mineetje, oké. Dat zo moeilijk zou zijn. Waar kan ik hem maar vast doen? Heb je toevallig een hekkie? Ik heb geen hekkie bij me. Ik wel. Waarom vraag je dat naar mij? Je moet altijd voorbereid zijn op hekkies. Ik kijk wel boven even. Hier is ook nog niks veranderd. Ik vertrouw deze ruimte ook nog steeds niet met al die lasers. Oké. Okay. Ah, kijk, je hebt hekkies geplaatst. Wat ben je aan doen? Even kijken wat hier op de computer staat. Ik zie niks. Nee, ja, ik ook niet. Oké, okay, hoe wil je dit doen? Hoe wil je dit testen? Hey, ik ben ook geen techneut, hè? Weet je dat? Ik ben eigenlijk gewoon een dokter. Ja, ik snap het. Ja, dat weet ik. Gespecialiseerd in virussen. Dit is een virus. Hoe gaan we dit doen? Hoe ga je dit hierop testen? Op een zielig klein konijntje? Nou, gewoon een flesje kapot gooien. Op hem? Ja, natuurlijk. En... toch? Ik dacht dat je hem wilde laten drinken, maar je wilt het erop gooien. Je weet ik veel, wat wil je dan? Een complete dosis op hem gooien? Dat ding kan niet eens wat zien. Ah, kijk hoe maar kan je dat drinken? Nee, dat denk je. Hoeft toch ook niet te zien om te drinken? Wacht, ik haal even de dopje eraf. Zo. Oh, dat is nog best wel goed gegaan dat je het dopje eraf hebt gehaald. Ja. Gooi het er maar op. Ja, afstand hè. Ik hou afstand. Ik ga wel hier staan. Achter dit scherm. Achter, dit is een spatscherm. Ik sta. Spatscherm, wat denk je dat er gaat gebeuren? Spat. Doe maar. Oké, zijn we er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Wacht. Het is 29 september, testsubject, konijn 1. Oké, ga je gang. Status is stabiel. Komt ie? Ja. Moet ik er wel goed gooien? Daar. Wow, oh. Wat is er gebeurd? Ja. Wat is er gebeurd, Bob? Moment. Het is 29 september, testsubject konijn veranderd. Hij komt hierheen. Hij komt hierheen. Vraag. Bob. Hij valt me aan. Testsubject valt Bob. Geel persoon aan. Erg lachwekkend. Oh, Bob, doe iets. Even waarom, kijken hoor. Waarom valt hij mij aan? Oh. Hij denkt dat hij nog steeds dat hij konijntje is. Hij kan nog steeds springen. Ik denk het ook, ja. Wat laat hij allemaal achter, joh? Wat heb je? Maar het lijkt wel een beetje op wat Frank ook aan het. Ja, Frank wordt ook een beetje zo duister. Waarom valt hij jou niet aan en mij wel? Mij vindt hij leuk. Ik ben de dokter natuurlijk. Wacht. Ik snap hem. Ja. Bob. Oh, wacht even, ook voor jullie kijkers thuis. De Frank. Subject moet dood. Frank is natuurlijk omgetoverd door Frederik. Waardoor hij, ja, soort van de minion, als het ware, is van Frederik. Nu hebben we dit konijn natuurlijk hier. Die is door Bob Die is natuurlijk door Bob is hij omgetoverd. Dus wat nou als degene die hem, zeg maar, omtovert met het virus, dan ook gelijk zijn baas wordt? Want hij wilde mij gelijk aanvallen. Net zoals dat de nieuwe Frank, als het ware, mij ook altijd aan wil vallen. Maar nooit iets tegen Frederik doet. En hetzelfde was nu hier. Bob, heb je dat opgeschreven wat ik allemaal zeg wat net? Wat gebeurt hier? Wat is... Oh, hier is... Ja, dit was Frank waarschijnlijk. Oh mijn god, dit is echt een... Heel veel afleveringen geleden heb ik hier ook ingekeken. Gadverdamme. Bob, heb je opgeschreven wat ik net allemaal zei? Nee, ik heb mijn notitieboekje niet bij, maar ik heb wel mijn recorder. Testsubject, wat moet ik zeggen? Over dat het feit dat de man of de persoon die hem transformeert met het virus, die wordt gelijk de baas ervan. Want die wordt... Hij werd boos op mij, maar niet op jou. En dat is ook met Frank en Frederik zo. Aha. Mhm. Klinkt logisch. Ja. Maar ook weer niet. Hoezo ik niet? Ik ga het uitzoeken, want ik ben de dokter. Dus jij kan dit niet goed hebben. Prima, weet je, we gaan in ieder geval weg. Het subject wordt vrienden met maker. Zo, nou heb ik het gezicht. Laten we in ieder geval weggaan uit Franks huis. Het is inmiddels ook alweer dag. Bob, ik weet niet of je nog meer samples nodig hebt, maar ik weet niet hoeveel je hier aan had voor je gevoel. Nou, niet heel veel eigenlijk. Hoezo niet heel veel? Weet je hoe een goede doorbraak dit was in het onderzoek? Weet je hoe een sterke doorbraak dit was? Weet je hoeveel meer we weten? Ik weet in ieder geval meer nu. Of jij nou meer weet of niet en ik weet meer. Ja, heb je nog een afspraak of niet? Ik heb geen afspraak meer. Oh, ook niet bij Bob gespecialiseerd in de virussen? Ook niet bij Bob. Ook niet bij Bob. Gespecialiseerd in 3 Russen? Niet in 4 Russen, ook niet in 3 Russen, ook niet in 2 Russen of 1 Russen. Rus, zeg je dan. Oh, sorry, Rus. Ja. Dankjewel, Bob. Oh, hij is alweer weg. Nee, weet je wat is? Ik word snel afgeleid. Dat heb je misschien wel een beetje toch. Bob, ik ga weg. Dag, Bob. Nee, maar weet je wat is? Ik, Bob, nee, ik ben weg. Een comedian. Hallo. Hey, hallo. Yo, daar. Oké, jongens, we hebben best wel, ik weet niet hoe serieus Bob het nam, maar voor mij
is het best wel een serieuze doorbraak in het onderzoek met wat het virus is. Laten we even... Oh, ik wilde daarop landen, maar is niet gelukt. Laten we even hier op het puntje landen. Is weer niet gelukt. Het gaat weer helemaal fout. Landen we hier, is ook goed. Het virus is natuurlijk... Het verspreidt zich. En overal alles die het zich opslokt, die wordt zeg maar een soort slaaf van de maker. Dat merk je net met dat konijndrolletje. Ik weet niet wat het was. Maar hij viel mij aan en Bob niet. Zie dat daar nu ook een bewaker is. Die stond er volgens mij ook niet eerder. Dus er zijn meer bewakers gespand bij... Of er zijn meer bewakers... Ja, er zijn meer bewakers terechtgekomen bij de arena. Dus dat is ook niet heel chill. Zou het daar ook gegroeid zijn in de tussentijd of niet? Laten we even kijken. Nu heb ik mijn Elytra weer, dus nu kan ik gewoon eindelijk weer een beetje vliegen. Even kijken hoor. Volgens mij wel. Volgens mij is het gegroeid. Dat was er volgens mij nog niet eerder, dit. Nee, het is echt gegroeid. Oh my days. Ik moet oppassen voor die guard daar. Oh, het is serieus gegroeid. Niet heel chill. Oké, nou dan is dit voor het verhaal. Is dit helemaal top. Als in, daar weet ik gewoon meer nu. Ik kom nog steeds mijn troonzaal een keertje terug. Die ziet er nog steeds heel duister uit en zo. En, het is moeilijk. Ik denk dat ik maar iedereen in Content Veen bij elkaar moet halen. En dat we een plan moeten gaan bedenken met z'n allen over hoe wij Frederik hier weg zien te krijgen. En we weten nu wat het virus is. Nu moeten we alleen nog een manier bedenken hoe we het kunnen stoppen. En daarvoor hebben we een antigif nodig. En ik weet niet hoe we daaraan gekomen. Hoi! Oh mijn god! Pff. Hallo! Hallo! Hoi Fred. Ik weet niet, jemig. Hallo Fred, wat is er? Al een tijdje geleden. Hoe is het met jou? Ja, ik heb je trouwens inderdaad al een tijdje niet gezien. Kom ik niet voor, paniek. Ik heb paniek, ik word gek. Wat zeg je? Het schaap is van het hek. Hoezo heb je paniek? Schrobben op het dek. Maar wacht. Nee, grapje. Ik heb paniek. Wat is er, Fred? Wat is er aan de hand? Waarom ben je hier? Ik werk hier naast. Jij werkt bij de bank, inderdaad. Ik ben buurman met Fred en met Bob. Het is echt vreselijk eigenlijk. Wie is Bob? Bob de dokter. Bob de buurman. Paniek uit, paniek. Kom mee. Oh nee, wat is er? Oh nee, zeg maar niet dat er iets met de bank gebeurd is. Fred, zeg maar dat jij vergeten bent hoe je een boekje leest of zo. Of weet ik veel wat. Ja, ook. Dan kan ik je wel maar helpen. Ik wil op zich je al naar school brengen of zo. Maar we moeten wel eerst een school bouwen. Geen zin in school. Wel zin in groene dingen. Paniek. Wat is er aan de hand? Waarom is er paniek? Ik kwam hier werken, want de werkdag begon. De werkdag begon? Ik liep hierheen. Ik dacht, wat is er mis? Dus ik doe de paniekknop. Ik hoor het inderdaad, een mooie paniekknop. Want ik had paniek. Tun, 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 tun. Nee, niet leuk. Oh, sorry. Wat is er dan met de paniek? Wat is er dan? Je bent mijn trouwste eerste klant. Volgens mij ben ik je enige klant, of niet? Dat is niet waar. Oh, je hebt meerdere dingen. Wat is er dan? Wat is er aan de hand, Fred? Wat is er... Fred. Nee! Mijn spullen! Al mijn spullen! Ik had hier letterlijk alles liggen. Oh, wat ben ik blij dat ik mijn diamonds eruit heb gehaald. Maar nee! Fred! Hallo! Jij kon verzekeren... Waar ben je? Fred! Kom eens hier! Jij kon verzekeren dat al mijn spullen veilig zouden zijn in die kluis. Dat dacht ik ook. Maar waarom? Wat is er gebeurd? Wie heeft dit gedaan? Ik weet het niet. Ik moet de camera's terug bekijken, want deze deur stond open. Oh mijn god, mijn kluis is beroofd, Fred. Alles is weg. De kisten staan overal. Letterlijk al mijn ijzer, mijn goud, mijn emerald, mijn netherite, mijn... koper, mijn redstone, lapis lazuli, alles is gestolen. Mijn armor, mijn reserve armor. Ja. Ik wil vergoeding. Ik wil echt vergoeding hiervoor, Fred. Sorry. Ja, sorry. Hoezo? Ja, sorry. Ik wil een andere kluis. Ik wil een veiligere kluis dan dit. Ik ga zelf wel kijken wie mijn spullen gestolen heeft. Durf te wedden dat Frederik is met het duistere leger van hem. Heb je iets gezien? Enige mensen, heb je duistere mannetjes gezien? Nee, ik was op vakantie. Waarom was je op vakantie? Groen. Het was groene zomer. Fred, ik wil een nieuwe kluis. Ik vind kluis 01 niet meer leuk. Ik ook niet. Ondanks dat het groen is. Het is een onveilige kluis. Het is beroofd. Al mijn spullen zijn weg. Ja, inderdaad. Knik maar ja. Ik wil een nieuwe kluis. Is deze vrij? 02? Nee. Is kluis 0... Die is roze. Is kluis 0 deze? 04, 04. Zijn allebei 04. Even uitgummen. Niet pieken. Oké, kluis 003, is die beschikbaar? Ja. Hij ziet er wel cool uit, moet ik zeggen. En hij ziet er oprecht 100 miljoen keer veiliger uit dan die kluis die ik eerst had. Ik wil deze kluis. Gratis voor vergoeding. Oké. Ik kan niet eens betalen, want al mijn geld is gewoon gestolen, letterlijk. Al mijn emeralds. En ik weet dat jij alleen emeralds wilt. Dat klopt, want dat is groen. Dat is groen en jij vindt groen mooi. Klopt, en ik heet Fred. En jij heet Fred, prima. Mag ik? Laat hem zien, de kluis. Ik vind het nog steeds niet leuk dat me... Ja? Stil. Ik heb hier de sleutel. Dus okay. Waarom lach je? Ja, nee, geen gang, maakt niet uit. De sleutelplaatje op het blok. Mm-hmm. Ja, mooi. Ja, en dan klik je erop.
Oh, wow. Gaat naar binnen. Dat is best wel cool. Gaat automatisch weer dicht. Oh, kijk, hij gaat zelfs automatisch dicht. Wow, deze kluis ziet er cool uit, hé. Wow, deze vind ik zoveel gaver. Fred, deze kluis. Ik ook. Oh, mijn god, hoezo? Jij ook. Die andere was groen. Klopt, ik hou van groen. Jij houdt van groen. Als je eruit wilt, druk je weer op de knop. Gaat die weer open. En dan pak je de sleutel weer er weer uit. Dicht. Ah, oké, ik wil deze al gewoon gratis. Puur omdat deze kluis gewoon helemaal leeg is geroofd en al mijn geld is gestolen. Mooi. Wat doe je hier? Controles. Oh, prima. Ja, ik wil deze al. Mag ik de sleutel pakken? Veel plezier. Ik pak de sleutel wel gewoon. Zo. Fred, het is nog niet klaar. Ik wil het zelf ook wel uitzoeken, maar jij hebt camerabeelden of weet ik wat. Ik wil even dat jij uitzoekt wie dit gedaan heeft en dan regel ik de rest wel, oké? Afgesproken. Top, dankjewel. Moet ik weg of jij? Nee, ik ga nog even naar mijn kluis. Oké, jongens, we hebben een nieuwe kluis. Blijkbaar is mijn oude is dus beroofd. Dat is niet heel chill. Dus laten we even deze van binnen kijken nog een keertje. En deze ziet er wel goed uit, moet ik zeggen. Dus in dat opzicht ben ik blij dat ik naar een verbeterde kluis ben gegaan. Voor een, ja, gratis. Eigenlijk voor helemaal geen geld natuurlijk. Het nadeel is dat, zeg maar, al mijn spullen zijn gestolen. Letterlijk, al mijn ijzer, alles wat ik had, gewoon wat waarde heeft, is gestolen. Dus we moeten even uitzoeken wie dat gedaan heeft. Maar ik ben wel blij met deze kluis. Dus misschien dat ik hier dan ook wel mijn spulletjes neerleg. En ik zei het nog een paar afleveringen geleden. Volgens mij 2. Ik vertrouw de bank niet meer. Ik zei het nog, ik had mijn eigen... Je staat er nog steeds. Klopt. Ik zei het al, ik had mijn eigen bunker gemaakt. En daar natuurlijk mijn armor geplaatst en zo. En misschien was dat ook wel gewoon verstandig. Nee, Fred! Oh mijn god. Moet ik hem zelf weer open doen. Pas weer op. Ah, Fred! Ah, Fred! Open de kluis! Oh, Fred, jongen. Oh, vreselijk. Hier, dan mag je de sleutel van de vorige kluis krijg je terug. Hier. Die hoef ik niet meer. Wat ga je doen? Ga je heen? Oh, je gaat hem naar heel geheim brengen. Oké, nou, Fred is boos volgens mij. Zou ik boos moeten zijn, hè? Mijn kluis is beroofd. Niet zijn kluis. Oké, jongens. Dan is dat ook geregeld. Het was geregeld. Ik heb gewoon een nieuwe kluis nu. Maar ik moet wel even uitzoeken wie dit gedaan heeft. Ik gok Frederik. Ik weet eigenlijk bijna wel zeker dat dit Frederik was. Met zijn duistere leger. Want wie zou anders mijn kluis verder in hem beroven? Volgens mij is iedereen in de stad gewoon rijk genoeg om met zijn eigen spulletjes. Ik vertrouw er in ieder geval helemaal niks van. Oké, jongens. Dan is het nu even tijd om wat progressie te maken. Ik wil deze tunnel, denk ik, maken naar de overkant. Ik ben benieuwd waar het uitkomt. Ik moet even kijken. Ik zit nu op I-117. En wanneer zit je ook op I-117? Waar is dat ongeveer? Oeh, als dat hier in het park zou zijn. Dit is 120. Dan kan het. Ik zou de tunnel hierheen kunnen laten brengen. Dat je dan als het ware hieruit... Oh, dit is wel echt een perfecte plek, dit. Oh, maar deze. Ik ga dit proberen. Kijk, dat je dan zeg maar... hier. Zo, dit is zo'n goede plek om uit te komen dan. Want er is nu nog geen manier om vanaf dit gedeelte van de stad, vanaf het oude gedeelte van de stad, naar het nieuwe gedeelte, naar het, ja, industrieterrein, kan ik het best noemen, te gaan. Dat is er nog niet echt. Ik moet ook naar I-117, dus ik moet ook 3 blokjes naar beneden, want ik zit nu op I-120. Het is dus mogelijk. Laten we zeggen, hier doen we eentje naar beneden. Oké, laat ik dan in de tussentijd ook even naar de andere kant gaan en daar de gang vastmaken, want ik moet proberen om de gangen natuurlijk tegen elkaar aan te laten botsen. Alleen is dat nogal iets moeilijker dan dat je denkt dat het zal zijn. Of zou dat wel heel snel goed uitkomen, dit? Ik ben heel benieuwd. Kijk, hoppakee. Ik heb een beetje, ja, het is een rare gang tot nu toe. Het ziet er niet heel netjes uit zo, maar het is een gang. En dan gaan we hem nu even gelijk mooi maken. Ik wil dit gewoon in één keer af hebben, dat ik niet hier na een paar afleveringen ineens terug naartoe moet of zo om dit af te maken. Dat is ook heel onhandig. Dus laten wij dan hier, dit is ongeveer halverwege hier, wil ik gewoon een scherpe bocht maken. Ik wil niet met een kromme bocht hebben. Ik denk dat ik dit gewoon lekker zo poem, poem, poem wil maken. Oké, we hebben in ieder geval de doorgang gemaakt. Nu moet ik nog even kijken hoe ik het met de hoogtes wil doen en dan kunnen we hem gelijk mooi inrichten. Het is wel een hele chille doorgang, moet ik zeggen. Stel, je hebt even geen Elytra bij je, dan kan je zo vanaf het kasteel, kan je gewoon zo snel hier onderdoor lopen. Zo, hierheen, bochtje maken. En dan kom je gewoon letterlijk hier uit. Wat een toproute is dit, hé. Oh my days, wat ben ik hier blij mee. Nee, ziet er nog een beetje lelijk uit. Dat is het enige. Oké. De hoogtes zijn nu goed bepaald. Ik heb alles even met cobblestone opgevuld. Ziet er natuurlijk niet uit. Maar dat maakt niet uit. Kijk, het is in ieder geval zo. Dan ga je hier omhoog. Zit 3 blokjes zitten ertussen. Bochtje om, zit hier weer 3 blokjes. Dan ga je weer omhoog. Hier nog een keertje omhoog. En dan kom je hier op dit gedeelte uit. Laten we hem nu even mooi maken. En ik denk dat ik dan gelijk voor gewoon een traditioneel-achtig kasteel tunneltje ga. Dus gewoon lekker van steen. Niet van natuurachtig iets of zo. Even slapen, want ik vind het niet leuk dat het nacht is. En daarvoor hebben wij nodig niet cobblestone. Oh, trouwens, hebben we wel een beetje cobblestone nodig. Zo, laten we zeggen 4 stacks of zo. 5. Maar ik heb vooral nodig hier stone bricks. Maar ja, dan kunnen we gewoon even heel veel nieuwe stone bricks maken. Hoppatee. Stone zelf heb ik nodig. En misschien wat hout voor detailleerwerk. Maar ik weet het niet zeker. Oké, laten we dan een simpel patroontje doen. Dus 3 slaan we over hier. Zo doen we tonk, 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 tonk. Slaan we weer 3 over. Tonk, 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 tonk. Dan kijken we even hoe ver we dit kunnen brengen.
Oh, dit komt perfect uit. Oh, wat is dat satisfying als dit perfect uitkomt. Oh, maar anders had ik het gewoon verplaatst, zodat het niet perfect uitkwam. Maar hier ben ik zo blij mee. Dat betekent dat het ja aan de andere kant ook perfect uitkomt. Oh, wat satisfying. Jullie gaan zo meteen als het af is wel zien of je hebt het inzicht er al voor. Dat kan ook natuurlijk. Maar als het goed is gaan jullie zo meteen zien waarom dit zo satisfying is. Zo, dan hebben wij overal de pilaartjes geplaatst en gelijk de sters aan de bovenkant. Dan moet ik nu als volgende stap overal de tussenblokken hier even eruit halen. We willen een beetje diepte creëren in de muur. En we willen hem niet zo heel plat hebben, maar gewoon ook misschien een iets ronder plafonnetje zo erin. Aangezien de vloer natuurlijk ook al plat wordt. Anders kunnen we er niet overheen lopen. Natuurlijk! Kijk, op deze manier, je ziet het al gelijk dat er zoveel meer diepte ineens is. Plafond hier klopt nog niet helemaal, maar dat doen we zo natuurlijk. Maar gewoon alleen al dat muurtje eruit is, schat. Moet je zien, wat een lijpe tunnel het al. De potentie die in deze tunnel zit, is echt lijp. Oké, dan is dat nu overal gedaan. Ik heb niet genoeg ruimte in mijn inventory, dus er liggen overal letterlijk blokjes gewoon verspreid. Dat maakt niet uit. Laten we nu eventjes de extra details toevoegen. Ik denk dat ik dat dan zo wil doen. En dan zo, zo. Oeh, ja. Ja, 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 ja. Dit ziet er leuk uit op deze manier. Absoluut. Dit gaan we doen. Dan hebben wij dat ook overal gedaan. Oh, deze tunnel is zo perfect, jongens, qua hoe de layout is. En dat is helemaal per ongeluk gedaan. Normaal moet ik daar altijd heel veel op corrigeren en weet ik wat allemaal. Maar het komt allemaal gewoon qua blokken uit. Dat deze vier breedtes klopt, want het pad is hier vier breedtes, dus niet symmetrisch met de ingang daar. Elk blokje is gewoon... Het is allemaal perfect tegenover elkaar. Het is gewoon... Ik ben er blij mee. En dat gebeurt wel vaker natuurlijk, maar niet in één keer. Dat is gewoon best bijzonder dat dit in één keer gebeurt. Klinkt echt alsof ik een zieke bouwnerd ben en alsof ik daar gewoon echt heel goed op ga of zo. En dat ga ik ook. Daar lig ik niet op. Ja, dan nu het plafond. Dat is ook niet zo moeilijk. Er gewoon overal ten eerste streepjes tussen zoals dit. Doek, doek. Kijk, zie je? Dan klopt het wederom. Klopt het gewoon al. Oeh, hoe is je mooi. Jongens, vind je nou dat ik een beetje rustiger ben op het moment? Dat kan. Het is al 1 uur s'nachts. Dus ik probeer niet al te luid te zijn. Want er slapen mensen in het huis. Zit ik hier nog om 1 uur s'nachts lekker te Minecraften als een echte nerd. Oké, het plafond is overal gelijk netjes nu. Het ziet er helemaal top uit zo. Gewoon netjes afgewerkt en al. Een beetje niet al te druk, maar wel gewoon lekker detail erin, weet je. Het is toch niet heel groot, dus dan mag het wel lekker gedetailleerd zijn. Dan nu alleen nog even de muren. Wil ik hetzelfde hebben als dat ik gewoon overal altijd heb. Cobblestone gemengd met stone, dus... Oh, vervelend gravel, jongen. Ga eens weg. Hier een beetje zo toenk, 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 toenk. En dan weet ik voor wat hier steen, daar steen. Gewoon overal een random patroontje. Oké, dat is ook gedaan. Laten we dan nu even de belichting regelen. En ik denk dat ik dat hier bijvoorbeeld gewoon... Ik twijfel om het hier belichting af en toe in de muren of aan het plafond. Nee, ik denk dat ik in de muren belichting wil. En dan nu hier mooie belichting. Dan hier eentje en hier eentje. Zo, tegenover elkaar. En dan hier één. En tot slot hier één. Oh mijn god, ik kom eentje tekort. Zo, hier één. Oeh, dit ziet er goed uit, jongens. Dit ziet er echt goed uit. Nu alleen nog even het vloertje erin. En ik twijfel of ik dat van steen doe of dan even nu voor nu met de dirt path. Puur omdat, ja... Dit is ook allemaal nog dirtpad. Ik weet niet wat voor patroon ik in het steen wil hebben hiervoor later. Ik denk een beetje hetzelfde als ik altijd heb, maar je weet maar nooit. Het is een heel ander gebied. Laten we dit maar even gras maken ook gewoon. Puur omdat ik gewoon bang ben dat als ik het nu al helemaal van mooie steen maak, zodat ik het later denk van nou, ik wil eigenlijk wat anders. Heb jij nou een goed idee voor een patroontje in de vloer hier, jongens? Of dat jij zegt van nou, maak het maar hetzelfde als dat je overal hebt gedaan, want het is natuurlijk één stad. Laat het nu even in de reacties weten. En als je tot dit punt in de video bent gekomen, reageer dan even. Kaneelpudding. Gewoon, want het is lekker een kaneelpudding. Ik weet niet eens of het bestaat, maar... kaneelpudding. Zo, nou, we zijn klaar, jongens. Hij is letterlijk voor nu af. Het pad zit er helemaal even doorheen, zoals nu gewoon lekker simpel, weet je. Dus als je vanaf deze kant aankomt lopen, zie je al gelijk hier, hé, er is een nieuwe doorgang, weet je. Daar kan je doorheen lopen, zo. En nou, wauw, waar leidt dit heen? Wow, wat bijzonder allemaal. Misschien denken mensen dat ze wel onder de kerk komen in een of andere catacombe of zo. Maar nee, ik catacombe en ik hoor een kat. Dat is echt heel toevallig. Maar nee, je komt gewoon in het nieuwe gedeelte uit. In het industrieterrein kom je uit. Waar nog steeds geen trein is. Want die wil ik binnenkort gaan maken, jongens. Afgelopen 2 afleveringen is eigenlijk niet veel progressie geweest in het bouwen. Wel heel veel progressie in het verhaal met Frederik en zo over mijn kasteel. Maar een beetje progressie in deze aflevering. Zoals deze tunnel hier. Dat is ook een like waard. Ook een abonnee waard. Oh, nice. Als ik hier nu een keertje ben zonder mijn vuurwerk. En ik moet even naar het oude gedeelte. Kan ik er ook gewoon nu zo heen. In plaats van dat ik helemaal dit pad hier moet volgen. En weet ik wat allemaal. Nee, we kunnen nu ook gewoon hier onderdoor. Zo, hoppakee, dan komen we daaruit. Zoveel beter? Dat is niet zoveel beter. Dat ziet er zoveel slechter uit. Maar goed, voor vandaag ga ik deze video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Veel nieuwe dingen gebeurd, zoals ik net al zei. Vergeet zeker niet te liken en te abonneren, want dat is verplicht. Anders mag je niet weg. Dan blijf je... Nee, maar nu, kijk, poza, lekker deze video. Dit is namelijk het vorige content 2.0. Heb je hem nou gemist? Dan moet je hem gewoon eventjes kijken. Dan ben je weer helemaal geüpdate van A tot B tot Z tot G, weet ik veel wat. En nu spreek je laat glaasje water, tot 4 flesje bier. Tot de volgende keer. Yo, het is nachts.